Uit een onderzoek van RTL blijkt dat in 2015 de grootste ergernis van Tilburgers zwerfafval is. 35% van de aangegeven klachten gaan over zwerfafval. Wij spraken hierover met raadslid Hans Smolders. De straat, het groen in de stad, daar wordt niet genoeg onderhoud aan gepleegd. Daar bezuinigt men op en juist dat geeft een onbehagelijk gevoel. Juist dat geeft een verloedering waar je dat niet wilt hebben. En uiteindelijk is het geld er wel, maar wordt aan verkeerde dingen besteed. Wij roepen al heel lang dat het niveau van onderhoud van de stad omhoog moet. Zowel voor zwerfafval tegen te gaan, als mede ook het groen onderhoud. Na zwerfafval gaan de meeste klachten over wegen en openbare verlichting.